Dus er wordt gekeken naar, als je bijvoorbeeld dyslectisch bent, nou, wat kunnen wij voor jou doen zodat je wel kan halen in je studie en dat je niet last hebt van vertraging. Of als je veel pijn hebt, hoe ga je om met pijn terwijl je moet leren en iets moet onthouden. Dat soort zaken. Dus echt, waar loop jij tegenaan en hoe kunnen we je helpen? En deze ringen die je hier ook allemaal aan mijn handen ziet, dat zijn hele leuke ringen, maar dat zijn eigenlijk mijn spalken om al die kleine gewrichtjes in de kom te houden, zodat ik nog wat meer handfunctie heb. Nou, en deze zijn bijvoorbeeld dit gewrichtje en dit gewrichtje en die zit geschakeld zo aan elkaar, waardoor die nu wel kan overbuigen en nu niet. En bij deze kun je het heel erg goed zien, deze vinger. Hier kun je zeg maar zien wat er gebeurt als ik hem niet om heb. En dit wat met dit gewrichtje is, dat kan ik met mijn hele lijf. Toen ben ik samen met mijn studentendecaan Janne Verdonk gaan praten en gaan brainstormen. En hebben we andere mensen gezocht die ook een beperking hebben. Van nou, hoe heb jij dat nou gedaan? En al die informatie hebben we verzameld met opleidingscoördinator die mee heeft geholpen, van de technische dienst. Echt allemaal verschillende mensen, handicap en studie. En zo zijn we op het idee gekomen om een platform te hebben voor en door mensen met een beperking. Kun je vertellen wat voor een bedrijf je zelf hebt? Ik ben schoonheidsspecialiste. Wat ik wel op een gegeven moment vond, is dat ik heel graag wel iets in toerisme wilde voor mensen met een beperking. En niet dat je verplicht, omdat je allemaal een handicap hebt, met een gehandicaptenreis mee moet. In het dagelijks leven werk ik voor Sophia TV. Dat is een organisatie van het Sophia Kinderziekenhuis. En maken wij televisieprogramma's voor de patiënten al daar. Ja, van alles live-uitzendingen, maar ook gewoon itemopnames om dan uit te zenden in de live-uitzending. Ik ben geboren met een open ruggetje, kan je vergelijken met een aangeboren dwarslesie. Dus ik loop minder goed en in het dagelijkse leven maak ik gebruik van krukken en een rolstoel. Maar ik wilde toch schoonheidsspecialiste zijn en mijn vak uitoefenen. En toen kwam eigenlijk het idee om voor mezelf te beginnen aan huis. Ik heb mensen nodig die er ook in geloven. Het gaat niet zozeer om geld, het gaat om mindset. Dus een school moet willend zijn om na te denken hoe kan ik het voor mijn studenten die een beperking hebben, en het zijn er toch best veel, 3 op de 10, hoe kan ik ervoor zorgen dat die allemaal slagen? Vandaag gaat het lopen best wel goed. Het lopen gaat helaas niet altijd goed, dus soms zit ik ook wel dan in de rolstoel. Maar nu gaat het op zich best goed vandaag. Ik hoop dat over 15 jaar Powerplatform we een Powerplatform in ieder geval in Limburg hebben. En nog mooier zou natuurlijk zijn in heel Nederland.